Welkom bij Replays Direct. We gaan je vandaag laten zien hoe je de frontcover van een Nokia E72 kunt vervangen. Hiervoor heb je nodig een kruiskopschroevendraaier, een Torx schroevendraaier, een spudger en natuurlijk de nieuwe frontcover inclusief digitizer. Haal de backcover los en haal de accu eruit. Draai twee schroeven los. Maak de frontcover los met de spudger. Haal het toetsenbord uit de oude frontcover. Pak de nieuwe frontcover en klik hier het toetsenbord in. Haal het onderste covertje los. Plaats ook dit covertje in de nieuwe frontcover. Maak de digitizer en het scherm goed schoon. Klik de frontcover terug. Draai twee schroeven vast. Plaats de accu en backcover terug. Nu kun je de telefoon testen. Bedankt voor het kijken naar dit filmpje. Kijk voor meer accessoires en onderdelen op onze website www.replacedirect.nl.